Chickies en b-boys, moshi moshi, sixpack straattaals, bang bang. Oftewel, vriendinnen en lieve jongens, hoe is het? Sixpack straattaal, nu weer splinternieuw. De straattaal in Nederland begint een steeds grotere positie in te nemen. Tijd voor een cursus. Het woord dat we vandaag behandelen is flowen. Flowen. Ziet u het onder in beeld verschijnen? Flowen dus. Het woord flowen, wat betekent dat volgens u? Wat, blowen? Nee, flowen. Als sluit maar hartstikke dood. Ja, in een bepaalde stemming zijn of zo. Meegaan met de beat of zo, zoiets. Go the flow, ja, relaxen. Apen die een andere aap flooit. Sociale activiteit is dat. Zo mensen ook meer moeten doen. Ja, spitten en zo, weer toch? Ja, freestylen en zo, ja. Oh, de flow, die flow, dat bedoel je. Hoe jij net ons zag aankomen, toen ging we flowen. Oké, daar heb ik niks van gemerkt. Niks van gemerkt. Ja, dan moest je kijken, de flowstraat van ons uit. Je kan een smaal flowen. Flows hier nog steeds wel eens? Ja, natuurlijk altijd. Maar alleen met jou of ook met andere chicks? Daar weet ik niet. Smaal flowen? Ja. Wat betekent dat dan? Versieren. Hey, mooi Piet, hè? Mooi oog ook. Oei. Maar ben je maar aan het flowen? Maar ben je maar aan het flowen? Oftewel, maar ben je maar aan het versieren? Flowen betekent dus versieren. Oh. Zo, ik zal mezelf eens even flowen. Zo, ik zal mezelf eens even flowen. Oftewel, zo, ik zal mezelf eens even versieren. Flowen betekent dus versieren. Tot een volgende straattaal. Ik hoop dat jullie veel geleerd hebben. Dag! Dag.